inmiddels ook aangeschoven, John zit erop. En nou, ik ga met Mike met jullie beide in gesprek over Stichting Naar Huis. En de nieuwe bus die er moet komen, want wat mankeert eraan? John, welkom trouwens. Dank je. Wat mankeert eraan de bus? Nou, dat is een hele oude bus. En ja, we hebben foto's op de site gezet ook, waar je dus kan zien dat er best wel wat aan de orde is aan de bus. En, een paar nieuwe banden en dan rijdt hij weer. Nou, nee, echt doorgeroest en alles. Oh, doorgeroest. En we zijn wel door de keuring heen gekomen, maar we zijn er toch eigenlijk, ja... Maar je moet je wel duwen. Nee. Hij rijdt heus wel, maar we zijn wel toe aan één nieuwe bus. En, nou, we gaan zo horen hoe dat... hoe jullie dat voor je zien, hoe je aan een nieuwe bus komt. We gaan het hebben over de Naar Huis bus die wegroest, zeg maar. Mike van Beek. Ja, ik trek het een beetje door, jongens. Je hebt dat gezegd, John. Hier aan tafel zitten Mike van Beek en John Sitterop van Stichting Naar Huis. En per 21 januari start er een grote campagne en ze hopen zo'n 50.000 supporters te vinden die maandelijks 1 euro willen schenken voor een periode van 5 jaar. En dan kunnen zij hun werk blijven continueren. Want Naar Huis wil mensen waarschuwen voor de gevaren van muziek en de muziekscene waar je alle kanten mee op kunt en vaak ook de verkeerde kant. Mm-hmm. Jullie gaan elk weekend bijna, hè, naar parties. Dagelijks, houseparties. Wat is het gevaar van de muziek? Wie van jullie wil daar op reageren? John. Nou, het gevaar van muziek, er schuilt gevaar in de muziek. En het is natuurlijk niet zomaar muziek die je gaat luisteren en je zegt van nou, er zit gevaar in. Maar het zijn wel aantoonbare dingen die door muziek heen best wel iets teweeg brengt bij de jongeren. En ik heb ze met eigen ogen gezien hoe ze eruit komen uit zo'n houseparty vroeger. Dus tegenwoordig is het horrorfeesten en alles en zo. Maar als je ze ziet uitkomen, dan zie je ze echt helemaal leeg. En eigenlijk zoekende. En natuurlijk zit daar de drugs bij en alles bij. Mm-hmm. Maar dat maakt het thuis zo link bij die jongeren, dat ze niet weten wat ze doen. En er zijn heel veel onderzoeken geweest. Ik ben geen expert daarin. Maar er zijn onderzoeken geweest door experts die dat hebben onderzocht. Wat muziek dus eigenlijk met de jongeren doet. En je kan het zien dat de dreun en de beat van een bepaald soort muziek de hartslag mee kan. En dat gaat zo in mens hart dat je hart meegaat en dat ze gewoon in een bepaalde trance zitten. Nou, dat is een kleine voorbeeld in wat doet muziek met je. Ja. De teksten bijvoorbeeld. Er zijn sommige bepaalde teksten die... Ja, maar die kun je heel vaak niet verstaan, dus heb je er geen last van. Nee, maar ik geloof... ja, maar alles wat je uitspreekt... En dat is in Gods woord ook. Als, je zegt, alles het is niet vrijblijvend, hè? Nee, het is niet vrijblijvend. Ik denk dat je daar ook best wel heel voorzichtig moet zijn. We gaan even kijken naar een filmpje van Stichting Naar Huis. En dat illustreer ik het een en het ander. Oké. Ja. Stichting Naar Huis heeft een actie. We zijn op zoek naar minimaal 50.000 supporters. Vanaf 1 euro per maand kun je al meedoen. Spreuken 3 vers 27. Geef wat je kunt, ieder wat hem toekomt. Kunnen we ook op jou rekenen? Wil jij supporter worden van Stichting Naar Huis? Ga naar www.naarhuis.nl. Druk op de rode 1 euro button. Download deze kaart. Vul hem volledig in en stuur het dan naar ons op. Dankjewel. We hebben jou nodig. Hoop stuk zat.
leuk. Ja, jullie hebben heel veel plezier gehad, hoor. Nou, de bloepers CD die gaat heel wat opleveren, denk ik. Nog leuker. Je staat daar in een heel subtropische omgeving. Ja, ja. Orchideehoeven in Luttelgeest. Oké, okay, een mooie omgeving. Ja, verschrikkelijk mooi. Ja. Dan leer je Gods grootheid nog mooier kennen. Ja, jullie waren in een soort paradijselijke setting. Ja. Nou, de laatste scène, die wat je ziet van dat ik zo sta, stond ik met zo'n bakje en dan stond ik helemaal vol met papegaaien. Die berg papegaaien zo om mij heen. Kon ik niet praten, dus het was niks. Ik was blij dat die vogels weg waren. Dan kon ik eindelijk mijn tekst inspreken. Ja. Leuk. Maar jullie gaan al jaren en elke keer weer naar feesten. Ja. Het lijkt langzamerhand, het is een tijdje bij heel veel christenen wel in beeld geweest, dat men denkt van nou ja, die houseparties, dat grote, dat is er wel een beetje vanaf. Hebben jullie het gevoel dat dat nog steeds speelt? Van die grote... Nee, geen idee. Ik hoor heel veel speelt, ja. Er is speelt ook veel. Drie wijken terug nog. Ja, ja, beurs. Er gebeurt van alles. We hebben best wel... Er zijn heel veel feesten. Ja. En er is een site ook, Partyvlog, waar hele lijsten vol staan. Ja. Elke maand dat er feesten zijn. En zo, daar maak ik ook mijn planning op. En... Kijk er maar op. Hartelijk dank voor die site. Ja, ik wil zeggen, hartelijk dank voor de hulp. Ja, ja. Oké, maar het is wel goed om te weten wat het is. En om erachter te komen van wat er speelt. Via die informatie kunnen we ook kijken wat voor feesten het zijn. En het zijn best wel lugubere feesten. Ja. Waarop wij dus kunnen zeggen van, nou, we gaan erop uit. Maar is dat niet, je zegt lugubere feesten. Ja. We gaan naar de Efteling en daar heb je ook een spookhuis. Daar ga je in. Ja. Het is toch gewoon een vorm van amusement. Ja. Daar horen we vaak, hè? Ik vond nee, is niet zo onschuldig. Nee, dat wil ik even weten. Van de week hoorde ik nog zo'n hele mooie van een dominee in Roemenië. Die kreeg verf aangeleverd. En dat moest hij heel voorzichtig af en toe een streekje doen. Niet te veel, want anders viel het op dat hij uit het Westen hulp kreeg. En dan spreek ik over jaren terug. Herkenbaar, waarschijnlijk in China. Wat gebeurt er? Hij zegt, joh, het voordeel van ons is, wij bidden voor jullie in het Westen. Oh, werd er gezegd door de hulpverleners. Hoezo dan? Hij zei, wij horen de Satan op soldatenschoenen komen. Hij zei, bij jullie loopt hij op sokjes. Ja, en dan kijk ik in de welvaart van hier in Nederland. En de Satan is gewoon slim. Die nuanceert bepaalde zaken. Van, ah ja, dat is toch niet zo erg? Is dat zo? Hij is goed in feestjes. Ja, zeker weten. Ja. Hij is goed in heel veel dingen. Ja, in slechte feestjes. Ja. Ja. Hij is goed in slechte feesten. Ja, feesten dat, hij laat ogenschijnlijk mooie feesten zien. Ja. Waarop de onderliggende boodschap het niet goed is. Waar Satan goed in is het kapen van goede ideeën en kapotmaken. Dat is wat hij doet. Dus muziek als zich is heerlijk. Feest is heerlijk. Muziek heeft God gemaakt. Maar hij kaapt alles en maakt het zwart. Jullie rijden met de bus. Ja. Nog steeds de uit elkaar vallende bus. Rijden jullie daarheen? Ja, ik wil een rectificatie. Ja, alsjeblieft. Want zonder bus. Wij zijn het niet eens met die bus. Zeg het even, hoe ziet die bus eruit? Ja. Hoe erg is het? Of hoe goed kan die nog mee? We zijn even heel rationeel. A, we proberen als christen door het leven te gaan. Geeft ook verantwoording. Houdt ook in dat wij veilig met ons materiaal over de weg moeten. Punt. Ja. Kijk ik nu naar de bus. Op dit moment is die veilig genoeg dat wij ermee mogen rijden. We zijn door het oog van de naald gegaan met de RDW-keuring. We zien het absoluut als een wonder. Ik kan niet anders zeggen als we de hele voorgeschiedenis even bekijken. Maar degene die bij deze bus even eromheen loopt, die weet heel gauw waar wij over spreken. Hij hangt nog in elkaar met de roest blazen aan alle kanten. Als het regent, dan lekt het op mijn stuur tijdens het rijden. Oh. Dus we moeten oppassen met de bedrading. Ja, daarom kan ze hebben aangepast. Ja, dan hoef ik alleen maar te zemen. Maar goed, ja. Maar we moeten oppassen en ons hoeden dat wij niet het ene gat met het andere dichten. Als ik kijk hoe wonderlijk dat we hiermee weggeholpen zijn. We moesten nieuwe banden hebben. Mijn vrouw werkte bij een bedrijf. Ik vertelde het er. Ze zegt, wacht even Mike, bel die en die even. Nou, dat was gewoon fenomenaal, want... Terwijl ik nog in de pauze zat bij de garagebedrijf waar de bus gerepareerd werd, werden er twee banden en velgen geleverd. Gratis. En dan denk je, wauw, heren, dank u wel. We mogen weer verder. We moesten wat lampjes hebben, er moest laswerk gedaan worden. Alleen we moeten ons heel goed realiseren dat de bus, we hebben er vier. Ja. De stichting, opgericht door Gerard Grimbergen, 20 jaar geleden bijna. Zo. Die bussen rijden al een poosje. En wij zijn gewoon
regering is vooruitzien. We zijn aan vernieuwing toe. En deze bus is het ergste. Niet meer kan. Heel simpel. Ja. Ja. Dan moeten we ook mee met deze tijd. We hebben best wel wensen. Daarnaast, we hebben niet alleen de bussen. We hebben ook een stukje infra-IT-structuur op kantoor. Mm-hmm. We werken met hopeloos verouderd spul, traag in de benadering. En dan zeg je, jongens, prima, we werken er nog mee. Je hoort me niet klagen. Maar ik denk dat wij met een jaar of vijf dat we aan alle kanten vastlopen met de softwarepakketten, noem maar op. Dus wat hebben we nou bedacht? Wij gaan een actie starten. 1 euro. Ja, en nou ben ik er eigenlijk heel makkelijk in. Als ik naar de crisis kijk. Ten eerste, bij God is het geen crisis. Dat vind ik al iets heel moois. Ja. Ten tweede uitspraak die ik ook prachtig vond. We mogen wel 90% van ons inkomen voor onszelf houden. Nou, dat is toch een bult. Ja. En wij vragen nog geen eens geen 10%. We vragen maar een beetje. En als je het nou samen doet. En dan juist dat samen. Dat één wezen met het lichaam. Dan kun je met z'n allen kun je zoiets moois tot stand brengen. Deze bussen. Als we die kunnen vervangen. Dan... Ja, dat zou al een zegen wezen op zich. Daarnaast zijn we op zoek naar evangelisten. We zijn op zoek naar chauffeurs. We zijn op zoek naar mensen die op kantoor willen werken. We zijn op zoek naar een financieel adviseur. Waarom? Heel simpel. Er zijn mensen die stappen uit op dit moment. Wij werken met vrijwilligers. Hoewel ik wel eens gezegd heb, vrijwilliger is niet altijd geheel vrijblijvend. Mm-hmm. Je hebt je eigen wel te conformeren. Ja. Niet te zeggen van alleen de leuke kanten. Ik hoor dus in de twee keer. Dat bedoel ik. Ja. Zorg voor die continuïteit. Maar je werkt met vrijwilligers en geen professionals. Mm-hmm. Dus je hebt de kans van verloop. We hebben natuurlijk een hele grote database. We zijn er bijzonder dankbaar mee. We zijn hard aan de weg aan timmeren. Noord- en Oost-Nederland die wordt verder ontgonnen. En dan denk je, jongens, die bussen die worden zometeen geen eens meer koud. Die blijven lopen. Ja. En daar moeten we naartoe. Ja. Je zei het woordje uitstappen. Er zijn er die uitstappen. Dan heb je het over jongeren die uit deze wereld stappen. Ja. En bij ons, zeg maar, aansluiten. Ja, zien jullie vrucht op jullie aanhoudende werk? Laat ik het anders even. Ik zal even hierop inhaken. Ik ben, los dat ik dus in het bestuur zit, zit ik natuurlijk ook op de, ja, als evangelist op de straat. Ja. En ja, de gesprekken die daar ook plaatsvinden, ofwel terwijl bij houseparties of bij winkelcentrums, ja, die zijn fenomenaal. Want mensen die komen openlijk gewoon hun hart aan de Heer geven. En dat is op zich is dat natuurlijk meteen de vrucht zien, zeg maar. Mm-hmm. Maar het verpante daarin is dat je ziet dat God daar doorheen werkt. Want ik loop al een aantal jaartjes mee. Ik heb gezien dat het best wel harde grond is, zeg maar, hier in Nederland. Ja. Waar je best dus niet door kan komen. En waarop je dus eigenlijk wel beschimd wordt van, nou, jij christen, jij weet het. En het vrome en zo. En dat moet je zelf ook laten zien. Dat je vroomheid ook anders mag plaatsvinden. En ja, en waar gaat het om? Relatie. Ja. Nou, en als jij die relatie kan zeg maar continueren, dan krijg je dit voor elkaar. En deze actie is daarop bepaald doordat je zegt van nou, we hebben een expansiegroei, we zijn heel groot geworden, we hebben 4 bussen, dat was eerst maar 1 bus zeg maar. Mm-hmm. En in de jaren is dat gewoon gegroeid en je hebt met meer mensen te maken en natuurlijk zijn er een verloop en alles en zo. Maar wat ik zie is gewoon van nou, de evangelisten die op de, zeg maar, op de werkvloer zitten en de gesprekken zijn, zowel als bij houseparties, want dat is wel het verschil, hè. Als je bij een winkelcentrum zit, dan kom je gewoon het dagelijkse het winkelpubliek. Mama met kindje kom je tegen, zeg maar. Ja, maar daar zijn de hele mooie gesprekken. Ja. En we hebben een evangelist bij ons, die is weer handig met timmeren. Heeft hij een 3,5 meter kruis gemaakt. Die kan hij in elkaar schuiven. Ja. En dan heb je een 3,5 meter kruis. En dan staan we bij een winkelcentrum. En dan bouwt hij dat op. En als je dan ziet wat het kruis doet met de mensen, die komen naar je toe, waar kun je voor me bidden? En nou, ja, daarvoor staan we daar. Ja. En daarvoor hebben we een bus nodig om ons, zeg maar, warm kunnen kopje koffie met de mensen praten, bidden. We hebben een bidgroep achter in de bus. Ja. Dus het is, dus ja, het is geen luxe. Het is, nee. Juist, wij zijn afgelopen zaterdag op zondagnacht, in Noordwijk zijn we teruggekomen. Ja. En dan zien wij 3 evangelisten, die zien we zo, bij ons gaskacheltje met een gasfles. Die houden ze vast tijdens het rijden. Want het was gewoon niet warm te krijgen in de bus. En dan, daar heb ik bewondering voor deze jongens. Ja. Ze zijn er. Die gaan en dan door. Zeg ik, bam. Op naar 50.000 sponsors. Dat zou graag zijn. Ja. Supporters, hè? Supporters. Ja, ja, dan, want dan hebben we ook bidders. En bidders. Oh, ja. Ik hoor, er is van alles nodig. Ja. Als u aangesproken bent, ga naar de site. Dat is, eens even kijken. Naarhouse.nl. Ik wil jullie bedanken, Mike en John. We gaan er weer uit voor de reclame.